Goedenavond, dames en heren. Welkom op de nieuwjaarsreceptie van Middenstandvereniging Sluis. Dankjewel Ingo en Donja voor de gastheerschap van vanavond. Dat we hier mogen zijn om de receptie te mogen vieren. Dit jaar kwam de totale organisatie van de Brokant aan de Waterkant terug na 12 jaar in de handen van uw bestuur en groeide uit tot een evenement met ruim een plus van met 15%. De avondmarkten die een ongekende naamsbekendheid genieten in de regio en ver over de Bijlse grens. Zelfs bij de tropische temperaturen deze zomer waren de zomerse dinsdagen weer zeer goed bezocht. Maar ook de Her en Body koetsenparade, Belfort Oldtimer Rit, Intocht Sinterklaas Nieuwe Stijl, Zeeuws Weekend met blauw-wit, Fokvee tentoonstelling en de Zoete Grand Prix dit jaar, sportevenementen en vele andere evenementen en activiteiten vlogen dit jaar weer voorbij. Toen kwamen er ideeën om een schaatsbaan met een rondje rond de boom op tafel. En u heeft allemaal de laatste 4 weken kunnen genieten van de Sluisse schaatsbaan 2.0. Een super evenement met veel aandacht van radio, televisie in binnen- en buitenland en veel dagbladen. We mogen wel zeggen dat de schaatsbaan in Sluis toch echt wel een succes is, dat in onze Zeeuwse-Vlaamse regio een heuse sociale functie begint te krijgen. In de winterperiode. Ouders die 's morgens gratis komen schaatsen met de kleintjes mochten oefenen op de speciale kidsbaan. Lokale jeugd uit zowel Sluis als de omgeving werden allemaal de schaatsbaan als ontmoetingsplaats in hun vakantie te gebruiken. Over de 700 kinderen kwamen dit jaar met de school gratis schaatsen en de nieuwe wintersport curling in Sluis was een ware hit. Ook de samenwerking met de medewerkers van het VVV Sluis en het Belfort Museum zorgen ervoor dat er een gedegen fundament onder onze vereniging en Stichting Sluis Promotie staat. En graag wil ik even vragen of Anja, Angelique, Erik en Ina even naar voren willen komen. Dit zijn de medewerkers van het VVV en van het Belfort Museum. En ieder jaar vallen wij ze ook regelmatig lastig. Misschien van het jaar ietsje minder omdat Josephine dan bij ons is gekomen. Maar we willen jullie toch bedanken voor jullie werk in het afgelopen jaar. Zowel voor het museum van de Dikke Van Dalen als het Belfort, als eigenlijk alles. En van het jaar hebben we een aardigheidje voor jullie. Ik zal het heel even. En ik wil graag even een applausje van de zaal voor deze mensen. Ja, nogmaals bedankt in ieder geval voor al jullie inzet en alle attracties die gedaan worden. Want laten we eerlijk zijn, ook de gemeente Sluis die heeft er ook de revenue van natuurlijk. Hè. Ze alleen al denken aan de parkeeropbrengsten ook en al, maar ze blijven niet altijd alleen in de Sluis, dus ze gaan ook nog verder. Daar staat ook, dat zit er niet 30 seconden dan.